Nou, goeiemorgen. Ja. Wat hebben we hier? Lege flessenactie van DTG doen we. Ja, de korfbalvereniging van Wiekel. De korfbalvereniging van de Wiekel. En hoe maak je hem lege flessen op Helly? Ja. Vertel, waarom? Omdat we dan geld inzamelen voor de club. En heeft u een idee wat het Jildvaar is? Voor naaie koeren en ballen. Ja. En naaie shirtjes misschien wel. En misschien leuke uitjes. Is de gang er aardig in verder? Ja. Dus je zit bij de korfbal? Ja. Het enige wat je hoeft te doen is een bal in de korf te gooien. Maar verder, ja, lastig uit te leggen. Dus ik wil maar jongens en famkes en dat vind ik heel leuk. Ja. Hallo, we zijn hier voor de lege flessenactie van DTG. Heeft u nog lege flessen? Nou, zal ik even de vrouw even vragen. En waarom ben je hem erop gegaan? Hoe is dat gegaan? Nou, het is hier gewoon in Wiekel en dan ga ik sneller op korfbal dan voetbal. Want voetbal is dan een sleet of een balk. En ja, Wiekel is heel dichtbij. En ja, toen ben ik erop gegaan. Heel veel kinderen van mijn klas, zij zitten ook bij mij in de klas, zaten op korfbal. Dus toen dacht ik, nou, misschien is het wel leuk. Of wennest u hier nog net zo lang? Jawel, ik woon hier al heel lang. Ik woon alleen niet in Wiekel, ik woon in Balk. Oké. En hoe zit dat dan? Je zit bij elkaar in de klas? Ja, Ja. de school is hier in Wiekel tegengekomen. En toen ben wij naar Balk gegaan. En toen, omdat heel veel in Wiekel op korfbal zitten, toen ben ik heel veel van Balk naar Wiekel gegaan. Op korfbal dan. Kijk eens. Nou, Oh, je afsparen. het zal wel Hartstikke zijn. idee. Alsjeblieft. Succes. Dankjewel. Oké. Hoi. Hoi. Succes met de actie, jongens. Dankjewel. Hoi.